Want door ons gevraagd, ongeveer geleden, Bert, Gankie stond, maken een promo voor het WKK. Dat hebben we gedaan. En we hebben meer dan 11.111 likes of doorzetters, views, misschien ook nog sturen. Zeg, als 1% kump, kan we blij zijn. En die zit zeker hier. Hey. En dat is bij één in de lach, en dat is Lambert. Of één Lambert. Goed hè? Dik tevreden. Dik tevreden. Kijk, en als ze kent wat ze waren in deze tijd, is het dik tevreden. Maar we hebben nog een prijs. Nee, geen prijs. Een decoratie opgevoerd. De jaarorde 2026. En we mogen ons wereldstad maar één uitreiken. En dat is onze 79 stadsprins Pim de Eerste. En we hebben niet meer zoveel zaakharmonieën. En ik hoop te zeggen, ik heb enige ervaring met de zaakharmonie. Ook als prins zijn uitgeroepen in 1993. En als een groot telt, moet ik vandaag 3 keer 11 jaar geleden uitgeroepen zijn. Maar daar geef ik geen prijs voor. Dat hoop ik ook niet. Maar ik heb het niet met. Maar ik weet ook dat nu die uit de weg zo ooit een keer. En die is ook niet afgetrooien, ik ook niet. Maar die is vandaag 2 keer 11 jaar prinses. Prinses van de weg, Melanie de Eerste. Ja, maar ze met die Wienliesbrug durf ik niet op te spreken. Durfste jij? Misschien is van Zweden nog wat het zwaarste. Toch? Maar wil ze misschien wel al die 144 nu gaan toespreken? Zeker. Met een nee. Melanie, hoe kent ze het toch? Hop. Ik ben echt niet zo goed te spreken. Weet je wat? Anders doe ik de liefspreuk van Lorenz. Ik als geboren zater schreeuw het geer van de daken. Iets vol met beer, dan heb ik altijd plezier. Nou, beste Melanie, nog 22 jaar. En het woord is dat onze stadsprins Pim de Eerste. Ja, toen moest ze hem even vasthouden, hè. Melanie, die deze wilde heel erg decoreren. Als met onze jongeren van de Stadsvereniging de Vlaamse, ik wil een korte toelichting geven. De zus eigenlijk op de medaille, zus zodat het logo van de afgewande gaaskerkel het gemeentehuis aan te spelen is en aan het dirigeren is. En Melanie zegt niet meer, wat is er nog zwanger dan dat? Klopt, helemaal niks. Ik wil hem niet deze wil ik hem niet ophangen en ik wens je nog een fantastische gastenloven toe. Dat we ons kort opdraaien. Geen gewoon geneten, we gaan wat schroom vieren. Gewoon, dat zit, we zitten hier.